Goeie meisje in het wiel wat tjustere dag, maar wat stoorrijnbuikers en ik een temperatuur wat onder de maat van deze simmer. Maar dat jij misschien vreemd, deze bewolkte dag het alles te krijgen met de verbetering die er komt in de vorm van een hege drukgebied. Nog vannacht heb ik een soort bewolking wat opklarings en een temperatuur die zakt naar al voor 13 graden. De wind bloot matig en vrij krachtig en komt uit het noordwesten. Ik morgen hebben we een dag maar wisselend bewolkt waar. Dat wil zeggen dat de zinnen wel uit en terug bezieken er even terug in te komen, maar er is ook een soort bewolking. Ik verwacht je wel dat het droog bloot en de temperaturen die komen te lezen om de 17 graden, op sommige plekken misschien krijg eronder. De wind is nog altijd matig en vrij krachtig, wind krijgt 4 of 5 uit het noordwesten. Dus het betekent dat het scootjesil in ieder geval spectaculair beginnen zal. Snijn heb ik een dag met bewolking en zin. Ik denk wat meer ruimte voor de zinnen. Het bloot ik droeg. En daardoor heb ik weer wat hegere temperaturen van zo'n 17, 18 en op gongplakken misschien 19 of 20 graden in het zuidoosten van de provincie. Daarbij hebben we snijn een zwakke tot matige wind uit het noordwesten. Dus wel wat minder wind. Ja, en dan de verbetering, het mooie simmerwaar wat er komt. Het vooruitzicht voor de komende dagen. Menje hebben we al een temperatuur die een stuk heger luidt. Het wordt een graad of 22. En het heeft te krijgen met de zuideestelijke wind die dan om dat hege drukgebied in stoorn houden wordt. Ik heb een heel stuk meer ruimte voor de zinnen dan dit weekend. En zorgens naar Tuesday en Waasday temperaturen dan verder omheen naar de simmerske waardes van 25 of 26 graden. En ik verwacht dat Tuesday en Waasday droeg verinnen, maar zinnenskin waar. Nog een hoffelijk weekend verder.